Yo, Nintendo fans! Je leest waarschijnlijk de titel van deze video en je denkt, waarom begint deze guy met Yo, Nintendo fans? Nou, dat komt omdat ik op dit kanaal heel veel Nintendo games speel. En vandaag wil ik jullie PlayStation 5 games laten zien die ook tof zijn voor Nintendo fans. Vind je dat nou een leuk idee? Doe een blauw duimpje omhoog en vergeet niet te abonneren en dan gaan we snel beginnen. En we beginnen vandaag met Sackboy A Big Adventure. En voordat ik begin met deze game moet ik altijd eerst even een paar klappen tegen dit ding geven. Dat vind ik gewoon leuk. Maar wie is Sackboy? Yo, dit is Sackboy! Althans, dit is hoe ik Sackboy heb aangekleed. Dit is namelijk eigenlijk Sackboy. En voor Sackboy heb je heel veel verschillende kostuums die je kan vrijspelen. Je hebt bijvoorbeeld Viva Piata skin. Hier, dit is de Pokémon Bug Catcher. Dit is de Rikachu Sackboy. Ja, piraten! Ja. Deze is ook wel vet trouwens. Ja, ik trek deze even aan. In Sackboy reis je door verschillende werelden en ga je naar verschillende levels. En die zien er allemaal echt prachtig uit. Vaak voordat je in een wereld terechtkomt, krijg je een kleine cutscene. En dan zie je hier inderdaad hoe die wereld eruit ziet. Ik vind het zo mooi. Dit spel is zo mooi gemaakt. En het heeft ook echt een beetje een kleine Nintendo vibe of zo. Het lijkt wel een beetje op een Yoshi game. Yoshi's Crafted World of zo. Hallo Sackboy. Kijk even hoe vet dit is. Deze wereld. Het is prachtig. Het is heel mooi vormgegeven. En in deze wereld ga je op zoek naar allemaal belletjes waarmee je highscores kan halen in levels en nieuwe kostuumpjes kan vrijspelen. Je kan vaak de hoogtes in levels. Hey, ik heb hier al een nieuw stukje van een kostuum van gevonden blijkbaar. Je kan lekker zo over de grond rollen. Je kan alle kanten op bouncen terwijl de vogeltjes de weg wijzen. Ik vind het echt hilarisch. Ik vind het superleuk. Ik vind het hartstikke mooi. Let's go. Hier staat een Yeti op ons te wachten bij deze kissies. En in die wereld kom je op een gegeven moment ook vijanden tegen als het goed is. Hier zijn de eerste vijanden. Die moeten we even een paar plakjes geven. Plakjes? Pakjes. What up? En dit is Scarlet. En we hebben een blauwe bol gevonden. En dat is een droombol. En de bedoeling is dat we al deze droombollen in deze game weten te pakken. In andere werelden krijg je weer hele andere power-ups en kostuums. Hier is bijvoorbeeld Naomi. En kijk, hier krijgen we een superpak waarmee we kunnen vliegen als een echte Iron Man. Dan kunnen we ook zo schieten. Go. Kijk, mijn pakje is verrot. Volgens mij kon ik hier ook mee schieten, toch? Oh ja, kijk. Bim, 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 bim. Super nice. Woehoe. En elke wereld heeft zo zijn eigen power-ups. En dat is gewoon super cool. Waardoor de game... Ja, de game blijft daar gewoon gevarieerd door. Echt heel leuk. Kijk, en hier zijn ook weer andere vijanden waar we mee te maken hebben. Gelukkig hebben we hier een super cool pakje waarmee we ze kunnen knallen. En in de tussentijd moet je ook op zoek naar allerlei puzzeltjes. Volgens mij moeten wij hier gewoon in de rooster schieten. En dan kunnen wij nu die bol daar pakken. Volgens mij moeten we er dan naartoe vliegen zo. En dan... Ja, ik heb hem. En aan het eind van iedere wereld moet je in gevecht met een eindbaas. En dit is Vex. En Vex die heeft hier een trucje, want Vex heeft hier een van de ondergronds monster gelanceerd. En nu heb ik een power-up van een boomerang. Dus daarmee kan ik dan al deze dingen die hij hier neerlegt, kan ik zo lekker, hoppakee, even lekker uit de wereld helpen. Totdat hij naar boven komt. En dan kan ik hem schieten op zijn bakkes. Hoppakee. Daar ga je, jongen. Later. Lekker, Rikachu Viking heeft hem gepakt. Dus Sackboy A Little Big Adventure is game nummer 1 die ik wilde laten zien aan jullie. Door naar game nummer 2. En game nummer 2 is Bug Snacks. Oftewel, insecten en snacks. Of nou ja, eigenlijk zijn de insecten in deze game ook tegelijkertijd snacks. Dit is Snacksburg. En Snacksburg is hier al helemaal opgebouwd. Want ik heb hier de game al uitgespeeld. Maar de bedoeling is dat je dus al deze schattige snackmonsters gaat vangen. Zo, ik ben even gaan slapen zodat het niet meer regent. Dan ziet het er wat leuker uit. Het is nu vroeg in de ochtend en je ziet het hier beneden. Loopt een wandelende hamburger. En een soort van aardbeiachtig miertje. Hallo, Bug. Tijdens je avontuur krijg je allemaal verschillende manieren om ze te vangen. Bijvoorbeeld gewoon de snack trap. Die kan ik bijvoorbeeld gewoon hier neerzetten. En als er dan een bug snackie langskomt, kan ik hem hoppakee zo vangen. En dan yeah, dan hebben we een Dr. Sody. Dit zijn allemaal bug snacks die ik hier in dit gebied kan vinden. In dit gebied waar ik nu ben. Een cobhopper, een weenie worm. Dr. Sody, Bunger, Fryder. En Fryder houdt bijvoorbeeld van mayonaise. Oh nee, van kaas. Dit is kaas. Dus wat je dan eigenlijk wil doen is bijvoorbeeld de snack trap hier neerzetten.
En je ziet het, dat ze daar bang van worden. Maar als ik er dan kaas op gooi, zo. Kijk, dan vinden ze het opeens leuk. En dan gaan ze er opeens naartoe. Dan activeer ik dus mijn trap. En dan hoppakee. Dan heb ik ook een Friday'tje gevangen. En zo moet je dus alle Bugsnax proberen te vangen in de verschillende gebieden in de wereld. Tijdens je avontuur kom je allemaal verschillende gasten en gastinnen tegen. En die kan je dus allemaal snacks gaan geven. En dan, ja, dan gaan ze er dus heel anders uitzien. Hallo, Wiggle. Oh ja, en haar ben ik veranderd in een sushi. Dus ik kan nu bijvoorbeeld de Dr. Sodi aan haar voeren. En dan kan ik zeggen waar ik die Dr. Sodi wil. Bijvoorbeeld aan de linkerbeen. En hoppakee, dan heeft ze opeens een soda can aan haar been hangen. Dit spel slaat echt nergens op, maar het is zo grappig. Bugsnax vangen is soms heel makkelijk en soms ook best wel moeilijk. Bijvoorbeeld hier in deze grot. Dit is een lava grot. En ja, als ik dus deze probeer te vangen, bijvoorbeeld deze pannetjes, door bijvoorbeeld hier een snacktrap neer te zetten, dan denk ik van, nou, dat kan wel, maar dat kan toch niet helemaal. Want kijk, hij pakt gewoon mijn snacktrap en hij gooit hem daar naartoe en dan verbrandt mijn snacktrap. En probeer deze vliegende cheesy puffs maar eens even uit de lucht te schieten. Ja, dat gaat natuurlijk ook niet. Dat kan ik niet zo pakken. Dus daar moet je allemaal trucjes voor verzinnen, tot je ze uiteindelijk allemaal hebt gevangen en alle missies hebt gedaan. Ik heb deze game inmiddels 100% uitgespeeld. Ik heb alles gedaan wat je in de game kon doen en ik vond hem echt fantastisch. Door naar de derde game. Spider-Man, Spider-Man does whatever Spider-Man does. Lekker vliegen door de stad. Oh yeah, hier is de Spider-Man. Dit voelt toch altijd weer vet hoor. Om keihard met Spider-Man zo, hoppa, even door de lucht te vliegen. En voor de volledigheid, deze game heet Spider-Man Miles Morales. Omdat je dus niet met Peter Parker speelt, maar met Miles Morales. Er is ook een versie die je kan kopen waarin je ook de game met Peter Parker. Nou ja, dat is een andere game. Maar dan heb je dus twee games in één. Dat is de Deluxe Edition. Maar hier spelen we even met Miles Morales. En eens even kijken waar we naartoe moeten. We moeten naar Mason's Repair Shop. En we moeten daar denk ik naar binnen sneaken of zo. Eens even kijken. We gaan gewoon lekker door het raam. Hoppakeetje. Lekker bezig, Miles. Woehoe. Oké, waar zijn we? Ik wil een kauwgombal. Kan je deze kapot maken, Spider-Man? Ik wil een kauwgombal. Ik kan niks doen. Ik kan niet slaan. Maar kijk even hoe mooi dit eruit ziet. Kijk dat pak glimmen van Spider-Man en die omgeving. Oh, dit is wel echt een heel mooi gamepje, hoor. Is er iemand in deze repair shop? We zijn nu Detective Spider-Man, volgens mij. Venom Punch! Even een computertje hacken hier zo, denk ik. Oh jee, oh jee, oh jee. We worden gesnapt. Dit gaat niet goed. Dit gaat niet goed. We moeten vechten. Oh, wacht. Camouflage. Wegwezen hier. Wegwezen. Lekker. Kijk, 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 kijk. Ze kunnen me niet zien. Doei, mazzel. Hatsaflats. Beam. Oké, maar ik moet alleen mezelf niet laten zien, zeiden ze net. Beam. Oh, die moves die Spider-Man heeft zijn zo sick. Anyway, dat is Spider-Man. Lekker slingeren, puzzeltjes oplossen en een beetje vechten. Door naar game nummer 4. Dit is een oude bekende. En dat is Immortals Fenyx Rising. Deze heb ik ook op mijn YouTube kanaal gespeeld op de Nintendo Switch. Maar ik moet eerlijk zeggen, op de PlayStation 5 ziet het er toch wel even iets beter uit. Kijk even hoe kleurrijk deze game is dan. Ik vind dit er echt nog steeds fenomenaal uitzien. Dit is echt een van mijn favoriete games van het afgelopen jaar geweest. Het is echt fantastisch. En dit gaat allemaal over de Griekse mythologie. Je ziet het ook daar bij die poort staan volgens mij twee Spartans. En de bedoeling is dat jij de vier goden die je in het begin zag allemaal bevrijdt door de, ja, door enemies te verslaan eigenlijk. En door quests op te lossen. Super cool. Ik vind dit echt een heel, heel, heel fijn gamepie. Ik ga even deze kapot maken, jongens. We gaan even zwijntjes slachten. Ik hoop dat de Partij van de Dieren deze video niet kijkt, want dan worden ze weer boos en zo. Dat is ook weer niet de bedoeling, hè. Hoppakee, even op mijn vuurpaard. Oh, dit is zo'n mooi beest ook, hè. En het vette is dat de game nu ook DLC heeft. The Myths of the Eastern Realm. En dit staat eigenlijk helemaal los van de Griekse mythologie, want dit speelt zich af in China. Het is eigenlijk gewoon een heel nieuw deel. Hij duurt natuurlijk niet zo lang als het normale deel. En op dit moment ben ik op zoek naar een luchtdraaksgraf. Dat moet ergens hier zijn. Dat is hier beneden. The Sky Dragon's Grave. Oh, yes. Oh, kijk hem hier.
Dit is de Sky Dragon. Zijn schedel. En nu is de bedoeling dat we dus een klein puzzeltje hier op gaan lossen. Hier moeten we bijvoorbeeld twee gewichten opzetten. Zo. En ja, kijk, dan hier, dan is dit vuur nu vrijgespeeld. En als ik nu hierop ga staan, dan kan ik met mijn superpijlenboog dit vuur pakken en dit ei in de fik zetten. Hoppakee. En als het goed is, gaan dan al deze doornen hier weg. Ja, lekker. Oeh, ja. Oh, wat zat erin? Er zat iets in. Wie is dat? Dit is een sleutel of zo. Kan dit... Is het een sleutel? Is dit een draak? Wat is dit? Dit is Hong. Altijd slim om een draak te vriend te houden. Ben jij een draak? Ik heb precies dezelfde vraag. Deze draak kan mij een regenboog geven, zegt hij. Anyway, dit is Immortals Fenyx Rising. Nog steeds een van mijn favoriete games van het afgelopen jaar. Door naar de volgende. Crash Bandicoot 4, it's about time. En ik heb een beetje een haat-liefde verhouding met deze game. Want in het begin ziet het er allemaal nog lekker vrolijk en vriendelijk en kleurrijk uit. En dan denk je van, oh ja, dit is best wel cool. Dit is hartstikke leuk. Laat me die time trial maar even doen. Dat kan ik wel. Ja, dit is allemaal niet zo heel moeilijk. Nee, dit gaat allemaal helemaal goed komen. Ik bedoel, de vijanden zijn nog niet zo heel moeilijk. En ik kan hier wel redelijk doorheen. En de nitro valt nog te ontwijken. Allemaal hartstikke leuk. Super tof. Er zijn hier wat spinnetjes waar we niet zo heel veel last van hebben. Hoppakee, spinnetje weg. Tijdje pakken. Naar boven. Geen probleem. Oh, tenminste, ik dacht geen probleem. En dan glijden. Allemaal hartstikke leuk dit. Dit is echt super leuk gemaakt. Het ziet er hartstikke vet uit. Ik vind het echt een hele leuke game op dit moment. Allemaal helemaal prima. Helemaal niks mis mee. Auw! Totdat we tegen de TNT aanspringen natuurlijk. Let's go! Ja, go! Lekker! Lekker! Verder omhoog. En dan hoppakee hier naartoe. En klaar. Level uitgespeeld. Easy. Toch? En dan denk je vast. Oh, dit is best wel leuk. Dit is ook gewoon leuk voor kinderen. Ja, en dat denk ik ook nu nog steeds. Als ik dit zo zie. Hoe dit eruit ziet. Want dit ziet er nog steeds hartstikke leuk en kindvriendelijk uit allemaal. Maar dan ga je spelen. En dan, ja, dan ga je dus hier naartoe. En hier naartoe. En dan hoppakee. Dit gaat allemaal nog best wel oké. En dan denk je. Oh, fijn. Oh, oké. Laten we even doorspelen. We moeten bij dinosaurus op hun hoofd springen. En dan hier naartoe. En dan alles kapot maken. Gaat allemaal. Helemaal prima. Maar ondertussen wordt het al een behoorlijk stukje moeilijker. Kijk, dit bedoel ik. En dan ben je dood. En dan gebeurt dit een paar keer achter elkaar. Hey, dan spring je er weer een keer mis of zo. En dan lanceer je jezelf de afgrond in. En dat dus de hele tijd. Crash Bandicoot 4 ziet er zo leuk uit. En is ook leuk, maar is soms ontzettend moeilijk. Maar dit zijn dus 5 games op de PlayStation 5 die ook super leuk zijn voor Nintendo gamers. Doe even een duimpje omhoog voor die support als je dit leuk vindt. En vergeet niet te abonneren voor iedere dag Nintendo video's. Of video's die met Nintendo te maken hebben. Zoals deze. En dan zie ik je bij de volgende video. Mazzel!